broertje, boy. Dat is Sammy, boy. Hey, Jack. Jullie passen, boy. Hey, boy, met de gieren. Doe maar om ons aan de zomer, hey, boy. Bijna met de boy, hey. Gado, boy, hey, gado, danga, mi, boy. Gado, boy. Die was nog steeds leppen en sabai wan bakara met tegi. Moro beter bij Archimis Riviera. Nooit meer! Mama, nooit moro! So, bisa tak na Pablo ababere ya dah, van Pablo. Dus, mi tak tak na tek emchi ya dah. Ano so mi pura bere, sabi to. Kaya mi fede uma soort facia dah. Hai meneer Daman, lukt het met je? Ik zie dat je alleen zit. Nee, helemaal niet. Mijn man kwam zo. Oh, mijn god, oké, dan hou ik me kort. Ja, dank je voor het vragen. Maar dan zat ik niet aan beren voor actie met nonsens. Pablo is je van mijn mawan niet hoor. En dan ben ik bereid. Ja, dat? Bravo, mooi ingeheerd. Pablo. Schat, alles goed? Ja, ik ben bedacht aan ik ben je vrouw. Zit consument. Ja. Ik heb bedacht steam gehad, pa. Nee, maar wacht. Dit is alles voor jou. Volgens mij Godoro. Waarom zoveel? Hoeveel drank? Schat, kijk je buik. Je buik eet zoveel. Maar staan, dit is nog een boeman. Pa, niet bedacht, no. Ik ben je niet bereid. Kijk wat je vrouw. Je vrouw voor je heeft gerekend. Borgo, Nassau, kijk aan de kant. Ik heb mijn best gedaan. Ja, Kijk, ik heb alles voor jou. Ik heb alles voor Pablo klaar. Maar look voor zo Godoro. Kom af, gewoon een dos. Ik keer me toch. Ja, pa, maak open. Maak open. Je mag alles openmaken. Je bent mijn man. Pa, lukt het? Schrik je goed? Zo schat, tak aan. Hoi pa, pa, mijn nek doet ook een rasta. Oh ja, schat, je papa. Dat vrouw van jou. Ik denk niet dat er iemand anders achter is. Helemaal niet. Oké, Jij pa. bent de enige. Laten we het bedingen nou, zo beding. Dat in den eerlijkheid. Amen. Zo, dat kan niet schat, want je hoort met dat lange baan, maar wacht hier. Dus pa, om eerlijk te zijn, ik moet je echt iets zeggen, maar je moet niet boos worden. No, Arki, er is mijn lobby, maar ik snap dat voorlopig mijn dagen terug zijn. Wie heeft gezegd dat het trouwen is, Pablo? Pablo, kijk hoeveel ik voor je heb gedaan. Ook al is het je eigen geld. Maar, Ja, maar ik snap dat mijn vrede terug toch? het gaat niet om trouwen, pa. Wil je uitluisteren? Praat, schat, praat. Maar je gaat me toch niet raden? Luku, dat mina mag garanderen. Dat Pa, je gaat me toch niet raden? is mina sap abra saya bakimi, mina. Praat, dat lijkt gewoon Arki voor Ik ben zwanger. Ik ben zwanger, pa. Ik ben echt zwanger. Schat, je bent zwanger. Ik ben zwanger. Dat ik word vader. Het is die maanden, pa. Ja. Kijk maar, bro. Wauw. Oh, jongen. Oh, ja. Ja, kijk, schat. Het is van jou, hoor. Hoe pak nou een boyere? Hoe kan mij? Ik maak niet uit, pa. Maar daarom heb ik ervoor gezorgd om alles voor je te doen. Nee, maak je niet druk. Maak je niet druk. Het komt goed. Ja, maar niet raad het niet, pa. Ik neem alles op mee, ja? Maar ik had me echt niet raden. Komt goed. Papa. Komt het. Papa,
Kom tot rust, schat. Pas van jou. Ik heb je rug. Ja, maar rug. Niet alleen mijn rug toch, maar ook de voorkant. Helemaal, schat. En de achterkant. Je weet het. Nog een keer, pa. Ah, pa. Dat die baby is opgerust, heb je gehoord? Ja, schat. Ik ben benieuwd. Hoi. Ja, ik ben blij hoor, echt, ik ben blij. Dus. Gado buang. Oh, Fabi Boning. Fabi Boning, kan ik denk die Ja, Trisha bro. Ik heb al lang gedacht, Trisha. Hoe mooi nou? Ja, Trisha bro. Als het een meisje is, het Trisha bra. Hij wil pa, je mag alles gebruiken. Ja, schat, maak je niet druk. Zo wat gaan we niet doen. Breng me naar de toilet. Ik kan niet lopen. Breng me. Auw, dat is met me blij, pa. Ik ben die maanden. Ryan. Ryan. Rapper. Oh, gewoon een beetje rapper. Nou, kies je serieus, man. Hey, kies je serieus, aan de model. Zeg doe, gewoon je poes me. No, brother, kies je Sasa. serieus. Je bent tak Next kwartaal, op sa, man. Je next tak op sa. kwartaal, man. Hey, Hey, luister, broer. Luister. Ik heb goed nieuws. takangami. Ik heb goed nieuws. Yere, hey, avans de pti arki apti siklin. Boy no sap. No, brother, Arkija. Wacht je want lucht die atina me, man. Nooit in een give kans takkie, man. Oké, dat taki. Het is aan ik ook geen ik tegen meer, man. Ja, leti, zei want tak baka. No, Takangami. ik heb vaardig goed nieuws voor je. Oké. Terus is zo. Maar van je sap tak tante Tris zwanger. Als maar zo met een zwangerschapstest, toen strep je naar zwanger. Toen strep je me, brother, Die man betekent padre. kan de asan euro ko. Fa. Die man, sap van voor zwangerschapstest. Oké, dat is Na zwanger. toen strep je naar zwanger, man. Oké. Met zo'n padre. Ja, oké. Paderbon. Mi brada, you na paprika. Ik sabi, Isabi to. so me begin for sure. Ja, Slow, maar slow, isi go check him, strep je me, brother. isi Maar ja, Isi men toon jama No, go focus, brother. in een actie zei met tegen met ibrade bakot met tegen. stop zanging me, brother. Gooi me fakot pigoy na oso da peto paro. Ay. Siglin. O di mi jobo da peto mi. O mi no mataki. Hoi, Ibrada no mataki. wat is met die te gaan, me no? O vanuit neem op as mas don da pe. Meshi walo tus walo san meshi. Maar zei she. Ina oso. Zei she. Mi no mataki to. Hoe zei die nou maar takkie? Maar Takami. zolang aan mijn sribi ala de ibrada ne srib boom boy. Zolang aan mijn sribi boy asan eko tegen mi ta. Maar zei tegen me, brother, takami. Asan e tegen mi. Tabi mo bo. Dat zei je, takkie mo. Zosom no bo tegen to mi brada. Asan e Asan e miti. bedreik mi tak o drai mi edit. Maar asan e miti, dat zei je doe. Daarom is het ook met Pieter, maar in het toon interesse toch. Oh ja, mijn Maar brother. dat me nou wat is dat Is dat Chris Twanger, is dat me kunnen toch. Nou, kisi serefi mijn brother. Kisi serefi, maar ik zorg dat ik niet zat maar. Nou, ik ga nooit meer dat ik me ba, is dat toch. Nooit meer me go dat ik. Nou, maar wacht, die Arkimi. De rustig, kisi serefi. Terus ik kwam vrienden, als mij go kerkie. Oké, maar nu de naam is Asani en Alastair in het rustig. Als ik wat staan te wat staan ik op piki. Alla jullie niet eens me brada. Kisi serefi. Tabi mo go. De rustig. Alastair. Nou, mijn brother, kisi serefi. A vriendin voor terus op bij Gigi. Het Tom goed. Oké, mi brada. Tom goed. Maar mi fristeri no shelek mi ne kuni. Ja, ik sabi mijn brother. Mijn brother. Mi ne sribi brada. Nou, komt goed, mijn brother. De rustig, kisi serefi. Schat, Wat is er pa? Me fugafi. luister. Dit gaan we niet doen. We Wat gaan niet niet doen? roken. Geen sigaar voor jou. Ik snap dat je zwanger 3 maanden toch. Oh ja, sorry. Een pora baby voor me. Nee, is van ons. Oké, maar schat, Arkimi met die Tori boy. Wat is er? Amatif me Ryan. Waarom weer Ryan? Nou, luister goed dan.
Ryan en Moxie na nga een soort dame, jong. Misref no sap. Sana model van dame. Amanga mita nga walo Sani. Wat voor Sani? Schat, walo vrienden san ina oso jong. Zet je handen goed, ik wil liggen. Ay, schat. May mita nga walo vriend san ina oso dapat misref na ma. Versta mama. Dat is niet ons probleem, schat. Nee, maar Arki no me me wagia. Tori Oké, disi. ik luister. Een soort vriend dame. Wie? Nou, wacht eens, schat, luister. Kan Sabah dame, wacht. Kom zo even. Kom zo even. Maar ik heb honger, ik lust hamburger, ik lust pimba. Wij hebben honger, ik eet voor 2. Ja, schat, baby luister, wil luister. pimba, honger. Luister, geef me een minuutje van je, schat. Luister, kijk. Sabah dame, ja? Maar dat zou ik Luister doen, pa even. bedoel. Wat is er met Dat pa doe ik op bedoel? Arki mi walisi, no? Sorry, na jaba belbaya. Ja, luister. Is Sabah dame die zie? Mijn god, zie. Brada ne sribi teneti boy. Metegi brada ne sribi. Metegi me fuck. Probleem boy broer, metegi me fuck up. Echt me fuck up boy. Wat is het probleem, man? Action dape baka zeven me fuck up boy broer. Chi! Tiglindo man, je lafang up kayo man. No, you lafu man. Sorry, bro. No, as my fuck me up man.